van Kunst, Cultuur en Media, dat is van de Rijksuniversiteit Groningen, Ja? in Grace. En daar kwam ik een opleiding en toneelstuk. Maar die opleiding dat wel? Ja. En wat voor stuk gaan we spelen? Wij Oh, je mag in de kamer zien door. Ja, we hebben Philoptetes spelen, een stuk officieel van Sophocles, een Griekse tragedie. Daar hebben we in Friesland, Grace en Drenthe opgeleerd. Ja. Nou, is het heel moeilijk gebeurd niet. Is het slim dat ik dat net helemaal begreep? Nee, dat is niet slim. Wat die is? Is het een haardral of wat moest je van? Je mag Dat het is echt een erbij. materiaal en dat hiek hiervan. Dus, Dat is van iets, nou ja. Dat heb je net missen. Dat heb je net missen. Dat draai je al met een is het een haardral. Ja, dat is dan hier van de kroon, ja. Hoe zit het met het publiek? Goed. Zo het publiek? Ja. Positieve reacties? Ja, zeker. Ja. Vertel. Wat voor reacties? Ga naar 60. Ja, daarop. Boy, it's beter.